Welkom terug bij de Pain Game. We waren bezig met de vraag hoeveel rondes de langste bokswedstrijd ooit duurde. Groen dacht aan 16 rondes, wit dacht aan 25 rondes en blauw aan 7. 49 rondes! Ja, dames in de Witte Kamer. Weer €500 erbij. En ze staan op een totaal van €1500. En helaas voor de Blauwe Kamer. Jullie gaan gelijk weer door naar Oranje. Volgende vraag. I'm gonna cook for you my favorite food. And that's gonna be salad. Sampai Madan. And the food is almost ready. Lekker kippetje. Hoeveel kilo kip had een gemiddelde Nederlander in 2010? Nee, echt heel veel mensen eten kip. Iedereen eet kip. Ja, de laatste tijd minder, hè? Ja, die kippenziekte. In zo'n pak, meestal heb je een pak van 600 gram. Meestal eet je van 125 per persoon. Ja, 125 per dag, persoon. Hè? Een stukje vlees. Ja. Ik denk per week halve kilo kip. Ja, zoiets. Wij eten veel kip, hoor. Mm-hmm. Hey, hallo. Gemiddelde Nederlander, niet een gezin, maar één. Ja, ik heb het ook over één persoon. Doe dan 95 kilo. Heel gek. Dat is veel gek. Dat is veel. De Groene Kamer denkt 29 kilo. De Witte Kamer meent dat het 52 kilo is. En de Blauwe Kamer eet heel veel kip, namelijk 135 kilo. Hoeveel zal het zijn? 19 kilo. €500 voor de Groene Kamer. Wit ontspringt weer de dans. En de Blauwe Kamer gaat naar rood. Ah, je was de klaar van ook wel. Ja. Een vervelend huishoudelijk klusje. Zo kun je deze wel noemen. Voor een van jullie team luidt de opdracht: verwissel 5 lampen met 1 hand binnen 45 seconden zonder ze te laten vallen. Met 1 hand? 1 hand. Ik kan dat niet, hoor. Ja, dan moet ik het doen. Ik kan het echt niet. Ja. Hoe ben jij dat, denk je? Ja. Lukt het jou? Svendy. Ja. Ik weet dat jij vuurvaste handen hebt. Ik heb je gezien met die eieren. Ja. We hebben deze straf, en het is echt een vervelende straf. Ja. Hebben we 1 keer eerder gedaan, toen is hij niet gehaald. Oké. Als jij er klaar voor bent? Ja. Ja. Je gaat goed. Goed zo. Dat is 1. Heel goed. Heel goed. Heel goed, Svendy. Rustig. Door, door, door. Draaien. Draaien. Ja, ja, goed zo. 30 seconden. 30 seconden nog. Kom op. Jezus, heeft die man de hand eelt op zijn handen. Kom op. Nog 25 seconden. Shit, kom op. Ja. Nog 22 seconden. Kom op. Nog 20 seconden. Rustig, dan ga je halen. Dat ga je halen, kom op. Je gaat het halen. Concentreer, bijt door, bijt door. Ja! 13 seconden. Dan 12. Wow, 10 seconden. 9, 8, 7, 6, 5. Ja! Zo! Oh, Jezus. Oh, man. Oh. Oh, doe even ijs. Nee, dat mag je toch niet. Nee, hoeft niet, toch niet. Dat hoeft niet? Nee, man. Ben je gek of zo? Nee, ik heb niks. Tjoe, ik voel het zelfs, je hand voelt zelfs heet. Oh, man. Man, wat een held. Zussen, wees trots op je broer, want jullie blijven de Pain Game. De enige mogelijkheid voor het team met de hoogste stand om de Pain Game te verlaten met geld. En op dit moment is dat de Groene Kamer. €6250, jongens, is niet mis. Stoppen maar is het mee. Genoeg? Nou, ja. Maar ja, daar verdedigen mijn ballen zijn verbrand. Hij heeft mijn ladderboy gezien. Ja, het is een best bedragje, maar... Stoppen. Dan gaan wij sowieso op vakantie ook. Sowieso. Ja, weet je, als een weer stoppen. Snoer. Stoppen? Ja. Oké, laten we even kijken welke straffen jullie allemaal hebben gehad. 1, 2, go! Het is nu tijd voor een nieuw team. Waarom? Nou, ik ben Sean, 22 jaar. Ik ben Stefan, ook 22 jaar. En ik ben Peter, ook 22 jaar. Ik ben Sander, 21 jaar. En we komen uit Zeeland. Die nog zelf wel als bikkel, denk je wel wat kunnen hebben.
stoere doorgewinterde zeemannen. Precies. Ik zou nooit met Larry Boy doen. Dat is wel heel nasty. Ja, gewoon nee, iets met andere mannen doen ofzo. Ja, dus, nee. In ieder geval vieze mannen. Met jullie zou ik nog wat aandurven. Oh? Wat nou? Ja. Welkom mannen uit Zeeland. Dus Letterboy, dat kan nog wel eens een strop worden voor jullie. Dat zou nog wel eens een dilemma kunnen zijn, ja. Ja? Nou, zover zijn we nog niet. Laten we eerst nog even wat geld gaan verdienen. Ik wens jullie heel veel succes in de Pain Game. Dankjewel. Nick Afanasieff zal op het gebied van zoenen goed in de markt liggen bij de vrouwtjes. Hoeveel millimeter lang is de tong van Nick Afanasieff gemeten in uitgestoken toestand van de bovenlip tot het puntje? Zo? Ik doe het nu, kijk. Maar ik heb een heel klein tong. Oh, maar van de... Van de bovenlip, zo'n stuk. Ja, zo'n stuk. Ik denk 15 centimeter. Jij hebt al zo'n stuk vanaf jij je bovenlip. Dit, hè? Nee, iets kleiner. Jij hebt al dit. Dus echt wel zo hoor. Ja, de dit is al. Nou, niet zo groot. Wat is 10 centimeter? Behalve, 10 centimeter. Behalve jouw wil. Nee, maar. Wow, nee man. Wat? Dat is veel te lang. De Groene Kamer denkt 120 millimeter. De Witte Kamer denkt 133 millimeter. En de Blauwe Kamer 250 millimeter. Laten we kijken. 88,9 mm. Lekker begin, jongens. In de Groene Kamer, 500 euro erbij. Wat dachten jullie in de Blauwe Kamer? 250 mm? Ja, dat kwam... Dat was, ja. We weten het echt niet. Nee, dat is duidelijk. Ja. Jullie gaan naar Oranje. Soms denk je, waarom verzin ik dat niet? Je zet een loodgieter op een skelter en je hebt een wereldhit. Mario Kart. Select your player. Leuk. Super Mario zelf gaat al wat langer mee. Hoeveel exemplaren zijn er wereldwijd verkocht van het eerste Super Mario Bros. Spel? Nintendo. Ja, Nintendo 64 denk ik. Nintendo 64. Maar, volgens mij ook. En dan, wat had je daar al geweest op de Nintendo 64? Hoeveel mensen wonen er in de wereld? Of in Amerika bijvoorbeeld? Weet ik echt niet. Ja, een paar honderd miljoen. Hé, hey, als dit ding weer blauw wordt, of rood, zijn we weer de lul. Ik ga niet meer drukken hier. Hoeveel? 180 miljoen? 180 miljoen. Wat denk je, David? Ik heb veel of weinig? Dit is fucking veel. Het is wel veel. Te veel? De Groene Kamer denkt 25 miljoen. De Witte Kamer 16,5 miljoen. En de Blauwe Kamer 160 miljoen. Laten we kijken naar het goede antwoord. 40 miljoen 240.000 exemplaren. 500 euro voor de Groene Kamer. Oh, en ik vind het vervelend. Maar de Blauwe Kamer gaat weer naar rood. Ja, we zijn gewoon niet goed in. Zijn het knikkers? Wat is het? Lieve broer en zussen, de straf luidt als volgt. Laat 5 knikkers per persoon op je hoofd vallen. No, man. Kom maar. Oké, okay, 5 knikkers per persoon. Fleur, ga je gang. Oh. Nee. Sorry, man. Ging het wel op je hoofd? Oh, ik schrok me dood, man. Oh. En dat was 1. Oh. Zo snel. Dit was jouw 2e. Ja. Oh, oh, man, zo snel! Precies zo. 2. Oh, dat geluid. Goed voor je.
Ik voel hem. Nummer 3. Ja, nummer 4, jongens. Nummer 2 te gaan. Wacht, wacht. Hoeveel nog? 2 nog. Ja, nog 2. Oké, wacht even, wacht even. Ik wil eentje voelen. Ik wil eentje voelen. Okay. Ja. Dat is echt een klote gevoel, zeg hé. Oké, laatste. Komt-ie, komt-ie. Oh, nee, man. Oh, Fleur, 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 Fleur. Precies op dezelfde pijl, hè? Mooi. De droom van elke pizzacourier. With a three-way in the making, this pizza guy quickly took off his toppings. Misschien was het ook wel geen droom. Hoeveel pizza margaritas verkochten Nederlandse twee grootste pizza bezorgdiensten afgelopen jaar samen? Elke Nederlander die eet er wel eentje per avond. Dat is niet belangrijk. Hoeveel eet ze er per avond? Daar gaat het om. Hoeveel eet ze hoeveel zouden ze er per avond maken? Ja, veel. Ik denk dat je gewoon even een miljoenen schatting moet maken. Hoeveel pizza's verkoop je per dag? Margarita, hè? Ja, Domino's. Dat is altijd overal. Altijd overal. Pizza margarita. Eet jij dat wel eens? Pizza margarita. Dat is ja. Dat is minstens de standaard. Dat is gewoon, ja? Ja. Ik heb altijd salami. Ja? Nee, margarita is toch gewoon met de salami. Ja, samen. De Groene Kamer denkt 40 miljoen pizza margarita's. De Witte Kamer 380.000. En de Blauwe Kamer 8 miljoen. Laten we kijken. 1.049.679 pizza margarita's. Dat betekent... dat de dames in de Witte Kamer weer 500 euro hebben verdiend en weer die dansen ontsnapt. Maar helaas voor de mannen in de Groene Kamer. Jullie gaan naar Oranje. De Groene Kamer staat nu op een tussenstand van 1000 euro en het stoplicht staat op oranje. De Witte Kamer op 2000 euro en het stoplicht staat op oranje. En de Blauwe Kamer op 4000 euro en het stoplicht op groen. En dat mocht ook wel een keertje, hè, dames en heren. En dat betekent wel het einde van de Pain Game van deze vrijdagavond. Maar niet getreurd, maandag zijn we er weer. Prettig weekend!